Deze hier, moet je kijken. Hier heb je 2 meter. Ja, ja, inderdaad, buiten niet. We're going to make some little type improvements inside. Yeah, washing machine and dryer. Washing machine. And you have,
wachten tot ik mijn Ah, goede- maar dit is je eerste rolletje. Eerst, ze vallen uit elkaar. Lekker toch? Woordjes. Ik kan altijd nog een cooking channel beginnen. Dat is nog niet de tijd zit hoor. En dan komen nog 36. Goed hoor. Niks. Maar je hebt gelijk, hij staat best wel wat omhoog. We hoeven hem ook niet meer te poetsen. We don't have to clean it anymore. Again. Yeah, we did it before.